Wij doen mij aan de Barrel Challenge. Editie, wintereditie rond je Botnische Golf. Tamme Postumus, Minne Hiemstra en Hendrik Jan de Haan zullen met haar barrels een tochtmaatje van zo'n 4000 kilometer. Van Udokkum naar Duitsland, Finland, Zweden en Noorwegen. Een passie die bij Tamme begon. Mijn boorman, Jan IJsmee, die had me eens wat besmet. Die had al 4 keer meedien en ik ga zelfs 2 keer er meedien. Ja, het is toen hij voortwie, dan volgens een wat op Facebook en zo en je ziet wel eens filmpjes, ja, dan denk ik, goh, dit is toch wel heel mooi en heel bijzonder om in een oude auto naar plakken te gaan, waar je net zo snel komt. Dat ken ik wel barre geld wijzen tot min 30, maar het is wel een groot avontuur. Ik heb 2 keer met mijn kameraad voor het best. Nou, meer en ik ben 2 keer voor het best. 5e keer al. Ja, dat ben de 5e keer nou, wat we nou doen. Ja. En dat is mooi. Het is gewoon, du bent mijn hele ploeg, du bent mijn team en dat spreekt me gewoon. Je komt overal nergens. Alle verhalen van de man spreekt Hendrik Jan ook wel aan, die het voor de eerste keer meegaat. Nou, ik vind voornamelijk reizen ook wel mooi en ik mag ook wel graag even een eindje rijden. En natuurlijk om even in een andere omgeving te komen waar je normaal nooit komen. En dat is natuurlijk wel mooi, even een avontuur. Dus ja, de hotels zijn boekt, de boten zijn al hier boekt en regelen. En de auto is hartstikke klaar. Dus ja, morgen zijn we op reis. Maar onze reis kun je net ontaren beginnen. Ja, we hebben altijd goede tapebuizen en tie-rips. Dat is een beetje de basisuitrusting. Ja, en WD-40 gaan we ook nog. Ja, kroepolie. Als het met tapes en tie-rip net op te lossen is, nou, dan begint het wel ernstiger te worden. Maar door dit keer zijn 140 teams mee. Haast 400 deelnemers. En er zit toch gelukkig wel her en der wat automonteurs tussen. Dus als het echt slim is, dan kun je hopelijk nog op wat hulp reiken. En als er onderwijs is en je stiert met pech, dan ben je eigenlijk ook wel verplicht om even te stapje. Van even jaren van, kind je misschien ik help ergens mee of gaat het jaar al heel goed. Doe maar gewoon de verzwaring, dat is toch een beetje koelvoerstal bij die had, wat dat bij 40 keer wees wel. Dat gaat hier net nodig, maar daar in de landen hebben we ook helemaal wel Scandinavië. Dus ruitensproeier spul, dat wat ik dat met 40 keer, maar dan is sproeien en dan doet het niks. Dat is al het beveiligen. En net te vergeten de ketting met mij. Ja. We hadden een keer beleefd. We gaan heel vaak voor het best al, maar voor het jaar rieden met mij met een rondje, wat weet het, Noorderlichteditie, ja. Ja, we zijn weer ook geen kettings te broeken. Nee, maar dan ben we achterkant, we moesten ze wel broeken. Ja. We moesten voor een bult heen en het verkeer is die stil op een bult. En wij komen omrijden, ja, de stil scheef en dan daar rest het net meer. Dus dan hebben we voor de eerst kettingsleden maken. Ja. Toen in elkaar de hand. We gingen net oefenen dus, maar gelukkig gingen ze erin, nou, benzine een minuut. Ja, dat is heel knap. Om ze er weer uit te krijgen, dat wie wat meer gedoe. Ja. Ja. Maar nu hebben we gewoon 2 reservebanden bovenop de auto met de kettingen er al om. Dus als we zo nodig binnen, zult het nou wat vlotter gaan, denken we. Dus nee, ja. Scandinavië is mooi, die had er zijn hoor.